In de kennisimpuls waterkwaliteit werken onderzoekers en gebruikers samen aan schoner water. Het resultaat is een koffer vol met kennis. Al blijven we onderzoek doen. Overnieuw. Succes. Hoe kunnen we die kennis het beste gebruiken? Hoe verbeteren we de kwaliteit van het oppervlaktewater en het grondwater? En hoe vergroten we de biodiversiteit? Kijk mee naar het kennisimpulsproject Ketenverkenner. Consumentenproducten komen gewoon in het afvalwater en vervolgens op de zuivering terecht. Dus, en daar kunnen we ze dan weer uit het water filteren als we weten welke stoffen het zijn. Biociden, microplastics, medicijnresten. Allerlei stoffen waarvan we niet weten hoe we ze precies moeten duiden. Om daar meer vat op te krijgen hebben we kennis nodig. Nou, waar we naar gekeken hebben in het project Ketenverkenner is een aantal zogenaamde opkomende stofgroepen. En daarvoor hebben we onderzocht wat er nu eigenlijk bekend is over die stoffen. En dan hebben we het over wat zijn de effecten van die stoffen als ze in het water terechtkomen. Ook wat is de emissie van die stoffen? Treffen we ze aan in het water? Waar komen ze vandaan? Vandaar ook de naam Ketenverkenner. En moeten we er wat mee? Dat was de belangrijkste vraag. En wat we in het project hebben gedaan, is dat wij een methode hebben ontwikkeld om te komen tot zo'n goede meetstrategie. En dat doen we op basis van risico's. We hebben ingeschat wat de effecten zijn van stoffen en een voorspelling over of een stof wel of niet in het water kan komen. En die samen vormen dus een indicatie of zo'n stof relevant is. En deze manier van ontwikkelen van een meetstrategie helpt de waterbeheerders om de juiste stoffen te selecteren voor hun meetprogramma. Met de resultaten van dit project kunnen we ons monitoringsnetwerk beter gaan inrichten. We kunnen beter waar we moeten meten. In het oppervlaktewater, maar ook op de afvalwaterzuivering. Zodat we daar ook gericht op kunnen acteren. En om betere besluiten te kunnen nemen over hoe we de zuivering moeten aanpassen. Kennisimpuls Waterkwaliteit. Samen werken aan schoner water.